klik, die oranje heb het spoed. Ah, wat heb ik op? Go Jason! Oh. Chef. Ja. Jo. Lekker gewoon op. Mas vai ficar como? Dat zou ik vind wel spannend. Ik kan vergeten, heeft hij die bal niet? Hij was zo mooi voor hem. Imagine I Dat was het. Ik kan dingen zetten, dat je voor die dingen I was mis. Spelling is 12. No. Oei, ik gooi me niks zeggen.
Myanmar. Ty jsi nebo verný, ne? Komarnes! Komarnes! Mari! Van Kristen! Go Jason! Go Jason! Go Jason! Go Jason! Go Jason! Naga Mari! Nice, buddy! Abang Vanag! Vanag Van Kristen! Van Bezel, zoek er uit! Van Bees! Nou, Marius!
Nee man. Dat was niet echt bra. En al drie gecombineren. Zo Hannes en die gaat de volgens president. Zo wit gedrukt, luister. Zij zijn het. Zij doet wiskunde die zo zit dan wiskunde die moet krijgen. Posibel! Ja, maar iets met is. Patracie! Aan! Hoekto! Hoekto! Why did you stop? Alpo, Marie! Op de verjaarsdag. Het is een verjaarsdag, draai! Mandan, Patiki! Happy birthday! Kom nog ready, King! Kom, vis!